Ik kom al jaren niet meer buiten en ik ben toch nog goed ter been. Ik zit al jaren op de bank hier, met mijn verleden om me heen. Ik ga beslist niet meer de straat op en helemaal niet op bezoek. Ik sterf al meer dan 1000 doden die 20 meter naar de hoek. Moet ik echt alles vertellen? Alle pijn en het verdriet. Ik zit soms zomaar wat te huilen. En waarom? Ik weet het niet. Ik ben een kind van Joodse ouders. Toen de Duitsers kwamen was ik 10. Ik ben naar Friesland toegebracht. Ik heb mijn ouders nooit meer gezien. Daar in het noorden, daar was ik veilig. Dat zei de illegaliteit. Maar ik bleef altijd op mijn hoede, op het ergste voorbereid. Wat een gruwelijke jaren, zo alleen en onbemind. Tussen stugge boerenzonen bleef ik toch dat vreemde kind. 'S'avonds keek ik in de spiegel, ik zag het zelf, ik werd langzaam groot. Volle lippen, mooie borsten, maar in de schaduw van de dood. Oh mijn God, ik wou niet sterven zonder de liefde van een man. Maar als de Duitsers me straks vonden, nou, dan ging ik er dus aan. Om het toch 1 keer mee te maken, heb ik de jongste boerenzoon verleid. Ik dacht, dan kan ik daarna doodgaan. Maar na een maand werden we bevrijd. En daar zat ik met mijn minnaar en nog wel één die mij aanbad. We trouwden omdat hij dat wilde. We trokken samen naar de stad. Wie ik hoopte daar te vinden, vader, moeder, oom Daan, die bleken na een half jaar wachten op de dodenlijst te staan. We zijn een kledingzaak begonnen. We hebben dag en nacht gewerkt. Misschien dat ik toen veel verdriet had, maar ik heb er zelf niks van gemerkt. Altijd maar werken in die winkel, nauwelijks vrienden, ook geen kind. Altijd samen met die man die ik voor 1 keer had bemind. Het was niet zo dat ik hem haatte, nee, het was een soort verbond. En soms streelde ik zijn haren, zoals je lief bent voor een hond. En toen ineens, 8 jaar geleden, kwam alsnog bij mij de klap. Het was de eerste week van mei. Ik dorst de deur niet uit, geen stap. Als iemand in de verte schreeuwde, was ik net een bevend riet. En ik voelde me verzuipen in een veel te groot verdriet. En mijn allergrootste angst was dat hij zou zeggen, dit kan niet thuis. Dat hij me heel ver weg zou brengen, voor altijd naar een gekkenhuis. Maar in het diepst van mijn ellende zat hij naast me, keek me aan en zei, je mag me nooit verlaten, alsof ik van hem weg zou gaan. En zo bleven we maar zitten, op de bank zo met z'n twee. Ik heb dagen zitten huilen en hij huilde met me mee. En zo leven we al jaren, ja, de winkel is verkocht. Nee, we hebben sinds die dagen, geloof ik, niemand meer bezocht. Hij zegt soms zomaar in een stilte, zo ineens, dag lieve vrouw. Dat ik toch zo laat moest ontdekken, dat ik zoveel van hem hou.